Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij Bianca's Home Cooking. Vandaag gaan we niet koken, maar we gaan jullie een aantal dingen laten zien die je met kinderen kan doen in tijden van corona. Vandaag gaan we Flubberzeep maken. Flubberzeep. Voor het bad, hè? Ja! Woe! Oké, wat hebben we daarvoor nodig? Shampoo. Ja. Dan mag jij wat hierin doen. Oké. Hoppa. Shampoo. Hij laat een poepie. Oh, laat hij een poepie? Vieze shampoo. En dan nog een poepie. Oh, maar dat is wel genoeg, hè? Ja. Vieze shampoo. Oké. Zullen we nieuw hier doen? Ja, doe het maar in. Je hebt je lepel, kan hem even uitschrapen. Maar het komt vanzelf uit. Komt het er vanzelf uit? Dat is wel genoeg. Oké. En dan hebben we Messina. Zo, ga jij roeren? Mixen. Moet nog wat moet nog wat glitter in. Ja, maar eerst goed roeren en een beetje olie. Mag olie nog in? Ja, hou de lepel maar recht. Ja. Wat een vieze slime. Ja, en nog een keer. 2 eetlepels. Goed roeren, hè? Roeren, roeren, roeren. En dan komt Roeren, roeren, roeren. Jij ook, mama. Wat maken we nu? shampoo. Ja, is flubberzeep, hè? Oeh. Ja. Zal mama even helpen met roeren? Ja. Gaan we heel hard roeren. Oh, het komt eruit. Oh, pa, jakkie bakkie. Wat vies. Wat vies, hè? Hier nog wat in. Ja. Doe maar even stoppen. Maar hoe glitters nog in? Ja, doe ze er maar in. Wauw. Misschien moet er nog meer in. Doe eerst maar een beetje roeren, hè? Wauw, dan hebben we flubberzeep met rode glitters. Roeren. Wauw. Cool. Cool, hè? Het wordt al hard. Ja, hè? Het is al bijna klaar, hè? Ja. De slime. Ja, flubberzeepie. Het wordt hard. Zal mama nog even snel roeren? Je moet nog glitters in. Zo, even kijken, Jinty, want het wordt... Wauw. Dat is mooi, hè? Wauw. Pak het maar. Kan je het al pakken? Oeh, dat is lekker sleep. Het is heel slijmerig, hè? Maar het is flubberzeep. Maar het is slime. Slijmerig flubberzeep. Oeh. Nou, urenlang badplezier, toch? Bedankt voor het kijken, mensen. En blijf veilig. Ja. Als je deze video leuk vindt, klik dan op de like-knop en abonneer op mijn kanaal voor nog meer inspiratie.